Hey, ook al, we komen goeiedag. even een goede dag zeggen. Nou, En mooi we dat moeten we er even de binnen. hinders even zien. Ja. En dan geven we morgen weer voort. Nou, laten we hier even zien. Hey. Zo, dit is nog wel dit is nog wel mooi. Ja. En zo, deze ga je dan kocht. Hebben we die gekocht? Zo, kom maar. Ja. Ja, dat is mooi hinder. Mooi hinder, hè? Ja. Mooi kapje zit erop, mooie hals en nek en een lang kruis. De heid is Epke. Hè? Die had het ook best die op elkaar. Ja, nou dat lijkt het goed. Dat dacht ik. Ja, hè? Mooi hinder. Dus nemen jou mij naar huis staan. Nee, Amerika, ja, die gaat naar huis. Want hoeveel hinders heb je ook kocht nou, Aron? Nou hebben we niet ook. 3 dekhengsten en 5 merrievaltjes. Die zullen ook kunnen opzoeken. En deze 4 ben al Dat is verkocht. 12. Dat is 12. 12. Ja, niet Ja. 9. Ja. 3. Ja, dat is 12. Ja, dat is toch wel. Ja. Ja. Ga je de tel kwijt? Ja, dat is het Ja, wel ik goed. ben het teller. Die 3 hengsten die nou morgen voor de die houden we in Michigan die, voor de dekkerij. Ja, Maar de bij jou jong thuis. spul die verkip je terug. Ja. Dat is- Dus jou zit op jouw leeftijd nog bot in de handel, begrijp Ja, ik maar wel. ik ga net op. Dan handel je terug. Zo, daar staat het huis. Ja, dat slipkamer, daar ben ik geboren. En Is het nog net zoals het toen was, het huis? ja, dit is het huis nog rechts eigenlijk. Ja, er is wel wat verloren. Nu ben ik 81 en toen ben ik 6 en dan ben ik nog eens... Dat is al 75 jaar geleden. ja, 25 jaar geleden. Dit is de eerste keer dat jou hier weer rond bent, hè? Ja. Op dit plak, ja. Ja, de eerste keer. Ah, dat is Mr. Biker. Martin Bijker. Martin Biker. Mooi. Waar Arlene. geboren. Ja. Martin Bijker. Hallo. Ja. Ja. Nou, Zo, jullie wonen hier nou? ja. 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 Ik ben nou de tweede generatie. Oh, de uit tweede Fries. generatie. Ja. Ja, ik ben hier vaak langs erin, maar ik heb nooit een keer gestapt. En, nou, zeer weer. Ja. En ik weet ik, herinnering dat ik mij mijn heid kon te melken. Oké. Ik weet niet, melken 14, 15 kaaien toen. Ja. Ja. Dus hoeveel melken jullie nou? 120. Maar mooi grote hingst. Ja. Nou, daar ben ik met tevreden mee. Dat is een goed ding. Kijk, de rest de wereld is die hoor. Maar dan heb je jou 12 kocht nou hier op de Hienste dagen. Ja. Je hebt nog op het heel uit doen, hier in Friesland. Ja, wel een heel miljoen. Ja, dat Tot, wel, misschien wel. ja, die 3 hengsten. En dat speel al, ja. Dus je En hebt ze ben ik een beetje duurder, wordt, is ik meer vragen naar. Ja, dan betel ik eerst wat meer, dan krijg ik weer wat meer om. dus je hebt goed werken in Amerika, dat kan je wel zeggen. Ja, wij hebben niks te klein, nee. Nou, dan wordt het bedrijf denk ik wel even zien, dat hè? even graag even zien. Voor mij. Ja. 120 melkei houden we er nou op. Dat wil je toen net. Ja, je zit nu in Amerika. Ja. En wij dat? Bij Grand Rapids, Bij Michigan. Michigan, ja. Wij melken geen kaaien meer, we hebben kalkoen nu. Oké. En 80.000 per jaar, ja, mesten we. Ja? En wij hebben vrede hinders, ja. Ja, oké. Ja, De volle? ja 40, 30, 35. Je praat maar aardig goed, Fries. De memetaal verleer je nooit meer. En wij komen hier al leren.
zei hij altijd tegen mij. Ja, goedkoop en kopen. Ja, zo werkt het. Nou zei ze in het Holland. Goedkoop en kopen. Dat is de opdracht aan elkaar. Ja. Ja. Joer ken je alle dagen nou wel. Maakt jou je mos soms ook wel eens wat al remmen? Wil die er soms zo... Probeer het wel, maar dat werkt niet zo goed. Dat wel- Ja, rem je net al. Wie rem je net al? Dat doen we. ja, het werkt niet zo goed. Dat hoeft net aan mij. Had het toen hem laat, dan wil hij nog meer. Oh ja, ja. Ik moet hem al eens. En nou, niet zoveel. En niet met hengsten kopen, maar voor je weet net, wanneer we 3 hengsten bij. Zo. Je weet het paard nog? Nou, ja, een beetje. Een heel beetje weg herinner ik nog. De gang is hetzelfde bloed. Ja, dus, ja, de gang, ja. Nee, ja. Je bent geboren. Ja. Je bent geboren. Maar dit weer vroeger de slipcamp. En ooit wist ik het net, maar iets met hem had dat wel verteld. Ja, ik vroeger al een jongetje omsprongen. Ja. Wat voor man ben ik nou? Avontuur, hè? Avontuur, ja. Hij had altijd nieuwe ideeën en dit kunnen we wel doen en dat kunnen we wel doen. Het kent bij hem alles. Ja. Ja. Dus je hebt heel wat beleefd maar. Oh, geen ja. Ja, heel Maar dat is oké. Ja. Ja. Nee, het leven gaat altijd wel terug. Maar mij de vrees hindert, ja, werd het wel vrolijker. Ja. Ja.